Hoe de beroepen van de toekomst eruit zien weet niemand. Dat ze alles te maken zullen hebben met technologie en ICT staat echter vast. Programmeren en coderen in de klas sorteert hier alvast op voor. Programmeren en coderen is belangrijk om zo vroeg mogelijk in de basisschool te beginnen. Omdat we zo vroeg mogelijk de kinderen daar in aanraking mee willen brengen om andere talenten bij kinderen wakker te schudden. Ze zijn bezig met het programmeren van het robotje, dus ze moeten al een aantal stappen vooruit denken. En ze leren ook falen en daarmee omgaan en dan weer een nieuw idee bedenken. Programmeren en coderen maakt deel uit van het STEM 2-programma. Dat inzet op een onderzoekende, ontwerpende en experimenterende leerhouding. Samenwerking met het bedrijfsleven helpt daarbij. De jeugd van tegenwoordig is de werknemer van morgen. En als je de werknemer van morgen wil motiveren, dan moet je de kinderen nu al betrekken bij de techniek. APG vindt het belangrijk om inhoudelijk betrokken te zijn bij het lesprogramma en verzorgt zelf ook lessen. Onder andere op de Brightland Smart Services Campus. We hebben dus een 6-tal lessen ontwikkeld. En in die 6-tal lessen beginnen wij vanuit het platte, binaire denken van de kinderen tot een start-up die hier in de campus gegeven zijn. Proberen we de kinderen te raken en te motiveren voor betreft het ontdekkend en onderzoekend leren. Doel van het programma is talenten van kinderen te ontwikkelen met inspirerende en uitdagende werkvormen en lesprogramma's. De leerkrachten zoeken waar mogelijk naar integratie in het dagelijks onderwijs. Nou, dit is een botsrobot gemaakt van Lego blokjes in samenhang met een Lego materiaal, robotica materiaal zoals sensoren, actuatoren en een programmeerbaar blok. Als ik nou zo'n robot wil laten werken, dan heeft hij bijvoorbeeld 2 druksensoren. Hoe moet ik die nou programmeren, zodat hij in volgorde de juiste dingen doet? De kinderen zijn heel enthousiast, hebben zin om te beginnen. Hebben ook de neiging om thuis nog zaken te gaan uitzoeken. Dat zien we vooral ook bij Bomberbot. Als er weer een level bereikt is, zeggen ze: juf, kun je alvast de volgende openzetten, want we willen verder. Dus ik denk dat dat is wat je wil bereiken als leerkracht.